Het inmiddels 100 jaar bestaande GP Groot met vestigingen in West- en Noord-Nederland is als veelzijdig familiebedrijf actief in de infra, engineering, inzameling, recycling, brandstoffen en oliehandel. Momenteel werken er meer dan 750 mensen en voor de dagelijkse dienstverlening beschikt men over een zeer divers eigen wagenpark. Het wagenpark bestaat uit voor de inzameling en recycling 280 eenheden. Zowel getrokken als trekkend materieel. En dan moet je je voorstellen, er zijn ongeveer 100 aanhangwagens zijn erin meegenomen. En de rest is eigenlijk trekkend materieel. En dat trekkend materieel dat zijn perskraakwagens met name. Ik denk een stuk of 40, 50. En dan heb je nog auto's met kraan, je haakarmwagens. En dat zijn de meest voorkomende voertuigen. Verder adviseert Ron ook de andere bedrijfsonderdelen wanneer daar nieuwe voertuigen aangeschaft moeten worden. Door de overname van bedrijven is natuurlijk het wagenpark wat gemengd geworden. En in de jaren heen hebben we verschillende merken gehad. Maar met name zo de laatste jaren hebben we best wel veel Scania's gekocht. Dat is denk ik ongeveer 45%. Dan de tweede, dat is DAF en Mercedes. Dat zijn ongeveer 20%. Daarachteraan komt Volvo. En dan krijgen we nog een aantal MN's. Dat is een beetje de verdeling binnen ons gehele wagenpark. We hebben Scania sinds 1986 hebben wij rondrijden. En de eerste auto was een auto die werd gebruikt voor het vervoer van containers. We hebben een overlegstructuur op verschillende niveaus. 1 keer per 2 maanden zitten we bij elkaar. En nemen eigenlijk alles door wat met het wagenpark te maken heeft. Zowel het onderhoudsgebeuren als zijn hun inkoopzaken. Scania kan eigenlijk alles leveren wat wij wensen. Als je naar de pk's kijkt, dan kijk je tussen de 280 en de 450. Waar we op letten, er zijn een aantal zaken. Voor ons van belang is natuurlijk uiteindelijk, noemen we de TCO, de Total Cost of Ownership. Ook de relatie met de dealer die we hebben, de afstand tot de dealer. We houden ook rekening met de gebruiker, dus de chauffeur van een groot belang. Met name heeft dat te maken met de opbouw. Bijvoorbeeld een klein touwhaakje om maar een dingetje aan te geven, die kan heel belangrijk zijn voor de chauffeur. Onze auto's zijn eigenlijk op detailniveau, dat zijn maar in elkaar gezet. Wij hebben 1 LZV, ik denk ook al een jaartje of 4, 5, die hier rijdt tussen onze verschillende locaties. Wij hebben een truck gehuurd, dat is een trekker. Die rijdt met een city-oplegger rond hier. En dat is onze eerste truck van Scania met LNG. We hebben inmiddels een jaar of 4, 5 wel een portaal aan rondrijden op CNG. Ja, en voor de rest zijn we aan het kijken ook naar waterstof. Inmiddels rijden natuurlijk al een aantal perskraakwagens, auto's rond op waterstof in een aantal gemeentes. En zelf zijn we er ook drukdoende mee bezig. Dus ik verwacht binnen 2 jaar dat wij wel iets op waterstof hebben staan. Ontwikkelingen die ook op andere gebieden positief werken. Door die nieuwe ontwikkelingen en door die groei die we continu meemaken, zijn we op zoek naar mensen. Tuurlijk sowieso op zoek naar chauffeurs. Waarbij we wel merken dat het chauffeursvak bij ons weer iets anders is dan het langtransport, zoals we dat noemen, en de trailers. Hier is het wat meer, de acceleratie is wat kleiner, het is ook wat intensiever. Maar misschien staat de druk er wel iets minder op dan het harde werk dat verricht moet worden bij internationaal transport. Daardoor blijkt dit chauffeurswerk ook zeer geschikt voor enthousiaste dames. Wij merkten dat spontaan een aantal meiden vrachtwagenchauffeur wilden worden. Sommigen hadden de papieren al, dus die zijn de vrachtwagen opgegaan. Anderen hebben opgeleid om vanuit bijrijderpositie naar chauffeur toe te groeien. En 1,5 jaar geleden hebben we een specifieke reclamecampagne daar nog op geënt om die bij ons aan het werk te laten komen. Iemand die daar ook al langer ervaring mee heeft is Marjolein de Boer. Ik werk hier als chauffeur en soms ook als bijrijder. Wat het leuk maakt is de afwisseling, dat je de hele dag buiten bent. Soms hebben wij op een dag wel meer dan 100 klanten en stap je dus ook wel meer dan 100 keer in en uit. Als ik uit mijn werk kom, dan heb ik genoeg gesport voor de hele dag. Kijk voor meer informatie over het jubilerende GP Groot ook op onze website.